Bient, Gjejoert, oer vlechtelingen, pleegzorg en Nepal. Goejoen. En we hebben weer een volle tafel, want de dream van Minke van Dam komt heel die dichterbij. Een warm nest voor pleegben. Maar we zetten nou eerst uit mooi het peteer van de dag. Het debat over vlechtelingen rekt het verhit, behoorlijk verhit. Politici worden bedriegen, de sfeer wordt gremietig en emoties rinnen heeg op. De gemeente Haas kroste juster een informatiebijeenkomst uit angst wat tastan zij is in Steenbergen. Voorstemmen noem ik lampenaders. Een geweldige stroom mensen die op de vlucht zijn. Als dit nog eens een keer voor zou komen en ik zou weten dat uw club komt. Dat weet u niet. Dat weet ik niet. Nee, want wij konden dat van tevoren juist niet aan. Maar dan nodig ik uitsluitend de direct belanghebbenden uit. En dan gooit u de democratie op slot. Nee, dat vind ik dus ja, niet. dat vind ik dus wel. wel. Genoeg mogelijkheden om uw mening te uiten hier aan tafel. En we hebben in Purmerend en in Steenbergen onder andere gezien wat die dan aan kunnen stichten. We hebben ons heel erg afgevraagd of wij dan de bijeenkomst nog kunnen hebben die wij graag wilden. En die we ook in het vooruitzicht hebben gesteld. Namelijk een open en zo mogelijk ontspannen bijeenkomst waar alle geluiden uit Harlingen over de hele vluchtelingenproblematiek te horen zijn. Ja, dat wie burgemeester Sluiter van de gemeente Haas. Hij skroste juist de informatiejoen. En is het verstandig om te boergen? Of juist net? Ik praat erover. Mooi Siebold Hartkamp, burgemeester van Snits. Hij moest ek dealen met chinstanders van een AZC en Rieks Oorzinga, bestuurskundige van de Thorbecke Academie. En wel vaker uw politiek commentator. Heren, welkom. Ja, eerste vraag eigenlijk. Snappen je hem het besluit van Sluiter? Ja. Ik denk dat hij het zelf heel vervelend vindt dat hij het heeft moeten besluiten. Maar de grote vraag is eigenlijk, is het een goede beslissing? Ja, kijk, wie ben ik dat ik in mijn leunstoel thuis heb ik makkelijk lullen om te zeggen, dat had je nooit moeten doen, jongen, dat had door moeten gaan. Wat ik van hem weet is dat het een stevig en ervaren genoeg bestuurder is om te concluderen dat als hij heeft besloten dat het niet door moest gaan, dat de risico's hem te groot werden. Ja, maar ja, je kan ook zeggen, Rieks, van ja, je boeren nou eigenlijk voor een paar negatieve krachten, voor een paar echte rouwdouwers. Je zou ook zeggen, we zetten een paar extra politiemeesters voor de door. En het ging gewoon trok in. Ja, maar ik denk dat de ingeving van de burgemeester een andere was. Als je over een onderwerp wat automatisch veel emotie oproept, samen met je gemeenschap in gesprek wil gaan, dan moet je dat in relatieve rust kunnen doen. Ik denk dat, wat jullie in het filmpje net ook lieten zien, dat het erg lastig wordt als de Volksunie met flink wat protest daar komt. Op een bijeenkomst die primair voor Harlingers bedoeld is. Ja, en ik zou het persoonlijk heel raar vinden als ik als Leeuwarder, op een informatieavond voor mij als Leeuwarders, dat er opeens allerlei mensen uit Culemborg zouden komen te protesteren. Ik denk dat in die zin Sluiter juist een heel democratisch besluit heeft genomen voor zijn gemeenschap te gaan staan. Maar je kan niks zeggen, je ontnemen de Hazes wel de kans om hun eigen zegje te doen. Ja. Nou, maar dat is niet helemaal waar, want de bijeenkomst gaat door. Hè? Maar denk ik met een goed alternatief, namelijk een persoonlijke uitnodiging voor de direct betrokkenen. Dus in die zin wordt die bijeenkomst gaat door, maar niet voor mensen uit Culemborg. Ja. En dat is helder, dat is beter. Vind ik wel. Ik denk dat, ik heb de tekst van deze uitnodiging natuurlijk niet gezien. Maar dat in het algemeen, dat speelt ook in Steenbergen, van erg groot belang is dat je helder hebt gemaakt wat het terrein is van de inspraak en wie de doelgroep is. Ja. En dan moet je, vind ik, dat kan ook wel dat kan soms ook wel met enige politiemacht moeten, maar dan moet je gewoon handhaven wat jouw opzet was. En als je duidelijk hebt gemaakt van meet af aan dat het een inspraakavond van je eigen bevolking is, of voor de eigen buurt, of voor de eigen doelgroep, dan heeft daar natuurlijk een groepje elders uit het land, opgeruid overigens ook nog, niets te maken. En dat moet je ook zeggen. Ja, Jovien burgemeester van Snits, ja, in mid-jaren 90. Ja. Toen wie er eigenlijk een beetje zo'nzelfde situatie, want daar kwam doe ik een AZC in Snits, is er uiteindelijk ook kwam. Had je eigenlijk wel eens een keer op het punt staan om een informatiejoen uit te blazen? Nee, maar ik moet wel zeggen, ik denk dat mijn generatie wel iets makkelijker praten heeft. Want zo verhard en zo grof als het nu af en toe gaat, zo heb ik het niet gezien. Mijn auto is ook nooit in brand gestoken, hoor. Het was ook niet een opvallende auto. Maar ik heb wel meegemaakt dat er ook duidelijk insprekers met, vind ik, kwade bedoelingen naar een inspraakavond kwamen. En het heeft mij toen wel een keer meegezeten dat ik het meteen rook. En dus ik vroeg meneer, die wou het woord, ik zei, hoe heet u? En waar woont u? Ik zei, meneer woonde in Woerden.
Ik zeg nou dan, deze avond, u bent verder als luisteraar hartelijk welkom. Maar deze avond is bedoeld voor overleg en informatie aan onze eigen inwoners. Ja, dat is eigenlijk hetzelfde punt wat Rieks niet kreeg zei. Maar van het debat wordt nog wel een beetje kaapt eigenlijk door de Volksunie. Hè. Mensen worden intimideerd, angst regeert eigenlijk. Het escaleert echt. Had je hem dat gevoel dat het escaleert? Nou, wat je in ieder geval merkt is dat niet alleen de toon van het debat, maar als je die filmpjes zoals net ook ziet, dat is geen debat meer. Hè? Dat is op een of andere manier is het bon ton geworden dat een partij als de Volksunie of beweging als de Volksunie openlijk zich kan afficheren op dit soort avonden. Dus in die zin is het volgens mij niet alleen verruwing, maar ook een soort, lijkt het haast wel een soort murf geslagen debat aan het worden. Waarbij alleen nog de schreeuwers niet alleen aan de radicaal rechterzijde, maar ook de goedmensch kant van de discussie, dat die de boventoon voeren. En dat de nuance, de dialoog, die denk ik ook in Harlingen de opzet van de bijeenkomst was geweest, dat die inderdaad niet meer aan bod komt. Maar dat wordt niet alleen maar razen bij dit soort bijeenkomsten, maar ook Halbe Zielstra die krijgt een kogelbrief, auto's worden in de bron tussen. Het is echt hut om hut. Ja, ik denk die onderbuik is van alle tijd. En iedere generatie kiest daar zijn eigen toon voor, heeft daar zijn eigen podia en media voor. Dus die onderbuik en die af en toe flink aankomt zwellen, ik denk die is van alle tijd. Wat je nu wel ziet is dat het ontzettend zichtbaar is, maar dat ook relatief kleine groeperingen zoals de Volksunie, we hebben het niet over een enorme beweging in Nederland, dat die nu erg snel en goed georganiseerd kan zijn, bijvoorbeeld door social media, en dat ze ook gericht dit soort bijeenkomsten bezoeken. En dat is een vrij nieuw fenomeen. Ja, maar het klimaat wordt natuurlijk wel degelijk mede bedorven. En daar mag, vind ik, wel wat meer licht op schijnen. Doordat Wanders Wilders, een fractievoorzitter van de fractie in de Tweede Kamer, het eigen parlement een nepparlement noemt. En vervolgens de mensen oproept om te gaan protesteren tegen AZC's bij de gemeentehuizen. Daarmee heb je het klimaat geschapen waar een groep als de Nederlandse Volksunie dankbaar gebruik van maakt. Ook nog met een gevoel dat dat toch bijna ongeveer gelegitimeerd is. Ja, we hebben trouwens, ik krijg een paar reacties binnen nog via Facebook. Of het verstandig is om deze informatiebijeenkomst uit te lossen. Die vraag hebben we gesteld op Facebook. Boukje Westra die zei de Warkemaster hier gelijk. Maar sommige mensen valt gewoon net te praten. Fatsoen is belangrijk. En in deze discussie zijn heel wat mensen de fatsoensregels al lang voorbij. En Piet Botter die zei angst is een slechte raadgever. En Pietje Wielinga Zuiden, maar die zei het had gewoon door moeten gaan. Je loopt er toch niet voor weg. En nog een reactie van Jeltje Abma. Grut gelijk, sokken, roppers en razers. Daar hoef je geen podium van te creëren. Ik hier een beetje verdeeld. Ja, en die beide kanten die snap ik ook wel hoor. Want het afblazen van zo'n bijeenkomst wekt natuurlijk ook de suggestie, ondanks dat de burgemeester een andere uitleg heeft, wekt de suggestie dat je ervoor zwicht. Volgens mij was dat niet het argument om het te doen, maar dat wekt in ieder geval wel die discussie. Dat zou je zoveel mogelijk moeten vermijden. Ik denk tegelijkertijd, het alternatief was denk ik geweest dat je weer zo'n bijeenkomst had waarbij twee extreme kanten in de discussie ontzettend hard langs elkaar schreeuwen. Van dialoog weinig sprake zal zijn. Ja, en wat schiet je daarmee op? Behalve dan dat je die frustratie en die polarisatie voedt. Ja. En ik denk dat je dat misschien ook wel wat meer zou mogen zien. Dat moreel leiderschap wat je denk ik gisteren wel zag toen die brief van bijna alle fractievoorzitters kwam van nou ja jongens, zo gaan we niet met elkaar om. Zo zie ik in ieder geval ook wel moreel leiderschap in dat besluit van burgemeester Sluiter om juist voor zijn gemeenschap te gaan staan en zeggen van jongens, ik schat de situatie in dat de avond zo gaat verlopen en dat zou geen recht doen aan een toch al ingewikkelde beslissing die wij als Harlingers in dit geval moeten nemen met elkaar. Ja, moreel leiderschap, Hester. Wat voest er dan van koning Willem-Alexander? Die had nou in China zijn van dat hij hem zwaar gemaakt had over de verharding in de maatschappij. En nog meer moreel leiderschap. John Jorisma, commissaris van de Koning. Laten we even zien. Ja, ik vind het beschamend. Elsen kan zijn lood jaren litten, dat voorop staan. Maar als een eenzijdig lood een discussie oerstemt, dan ben we verkeerd bezig. Ja, een statement van de commissaris van de Koning. Ja. Had zo'n effect eigenlijk? Ja, ik vond het in ieder geval frappant wat Willem-Alexander zei. En dat hij het zei. Want? Nou ja, omdat wij natuurlijk wel weten dat ongeveer alles wat de koning spreekt, wordt toch geserreerd door buitenlandse zaken. En daar is over vergaderd en gesproken. Het kwam tot mij als een behoorlijk persoonlijk statement, waarin hij wel vrij ver ging.
Verder hoeft hij van mij niet te gaan. Dat kan de politiek wel overnemen. Ja. Minke, we zijn al je wargers, dat is echt een warger. Mag je die wel eens zwargen? Ja, ik vind die verharding, daar maak ik me zorgen over. Maar ik zie ook mooie dingen gebeuren. We willen wat doen op Facebook. De mensen die vluchtelingen in hun keuken voor hun gezin laten koken, omdat ze zo graag weer Syrisch willen koken voor hun kinderen. Dus er zijn ook andere geluiden en daar ben ik heel blij om. En dat stemt me dan ook wel weer gerust. Ja. Maar ik vind het wel de oren komt uit Jerelitten. Precies, maar ik vind het wel heel jammer dat die geluiden van de Volksunie bijvoorbeeld, dat die de boel overstemmen. En dan is een discussie niet meer mogelijk. En dat is jammer. Ja. Is trouwens de politiek, is hier echt mij verantwoordelijk voor eigenlijk? De politiek zelf? Nou, als je het onderwerp waar het nu over ging even loslaat, is natuurlijk wel. Ik zat net even te grappen met. Ik keek vanmiddag, toen ik wist dat ik hierheen ging, nog even een oud filmpje terug van Jan Maat. Die toespraken met landgenoten. Ja, met een bloempot. Allemaal wel karikaturaal als je het haast ziet. En daar werden we met z'n allen zeer, denk ik ook terecht, verontwaardigd om. Ja. De uitspraken die zijn haast bon ton nu in de Tweede Kamer. Dus in die zin zie je ook in het parlement zie je een verruwing, een verharding die, je zou kunnen zeggen, meebewegen met wat in de samenleving gebeurt. Maar tegelijkertijd zou je denk ik ook daar, gelukkig hoor je ze wel hoor, maar zou je ook daar iets meer van het morele leiderschap verwachten. En dus in die zin vond ik het fantastisch dat het statement van die fractievoorzitters gisteren kwam. Maar dat zou mij wel wat meer mogen, ook om wat tegenwicht te gaan bieden en te laten zien van, nou jongens, scherpe dialoog moet, want het gaat wel over hele ingewikkelde vraagstukken die ons allemaal raken. Maar wel met respect en hopelijk ook met argumenten. Ja, nou. Ja, maar nog zo'n voorbeeld is bijvoorbeeld wat er in Oranje gebeurd is. Hè? Dat de staatssecretaris Tjinde Weensk van de meesken daar toch meer asielziekers daar hebben, nog meer vluchtelingen. De burgers hebben net echt het gevoel dat er naar haar luisteren wordt. Dat idee heb ik eigenlijk. Ik vind dat ook een erg ongelukkige gebeurtenis, eerlijk gezegd hoor. Ik vond het ook als oud-bestuurder dat met hoeveel dwingende argumenten er ook zijn om af te wijken van dat getal. Maar als je na lang overleg en inspraak met een bevolking hebt afgesproken, het wordt er zoveel en geen één meer, dan moet je dat niet doen. Nee. Parkeer desnoods tijdelijk maar, want het ging om noodopvang, de mensen op het binnenhof of op het buitenhof, maar daar kon het eigenlijk niet. Ik vond dat echt onbehoorlijk bestuur. Daarmee verdedig ik niet het onbeschofte gedrag wat vervolgens wordt. Nee, maar wel dat het idee bij de burgers heerst van, jongens, het besluit is al naam en ze luisteren je toch net naar u. Ja, ik vind als je als bestuurder eenmaal voor een zaal hebt gezeten, ja, mensen, weet dat u het vervelend vindt, want dat vond ze ook al vreselijk vervelend, hè, maar zo komt het en daar blijft het bij. Dan hoort het daarbij te blijven. Want anders ben je hele bestuurlijke betrouwbaarheid ben je kwijt. En jij niet alleen, maar ook al de collega's. Ja, want ik denk dat dat ook de kracht is. Hè, wat net ook werd gezegd. Van als het voor Harlingen of Leeuwarden is, doe dan ook de bewoners van die gemeente. En als je die toezeggingen doet en je gaat er dwars doorheen, daar word je niet heel veel betrouwbaarder van. Nee. Had je wel eens benauwd West? In jouw rol als burgemeester? Nee, Jo? Oh, ik? Ja. Nee, ik geloof het niet. Nee? Kun je vaststellen dat de burgemeesters van Youth Today, dat die nou wel benauwd zeggen, in ieder geval niet in deze aangelegenheden. Ja, er is altijd wel eens iemand erg kwaad. En er is ook wel eens iemand wat gestoord. En als dat samenvalt, is het heel vervelend. Maar je hebt ook niet veel keuze. Ik bedoel, je moet wel handelen zoals je handelt. Ja, het jet erbij. Risico van het vak. Ik heb wel eens een moeder, de meneer op mijn kamer gehad, die kamer zou verbouwen. En die zou niet meer weggaan op mijn kamer voordat hij zijn zin had gekregen. Nou, toen heb ik gezegd, ik zal koffie voor u halen, want ik ga nu naar Leeuwarden. Maar toch, uitbanen auto's, een kogelbrief, dat is dan het risico van het vak? Nee, toch? Dat is mij niet overkomen. Nee. Dus ook in die tijd gebeurde het wel, en ik herinner me ook wel bijeenkomsten van bijvoorbeeld het Genootschap van Burgemeesters, waarin je dat met elkaar doornam. Wie is wat overkomen? Maar dat ging toch om een aantal incidenten per jaar, terwijl het nu denk ik, ja, er is een groep die vindt dat vrij gewoon, geloof ik. Ja. Laatste vraag, Rieks, nog even kwart. Wat denk je? Kunnen we dit nog weer omboegen? Waait het oer? Of bloot het hut gaan in de maatschappij? Ja, ik denk dat in ieder geval op dit onderwerp, als we de opvang beter regelen en daarmee dit soort overspannen discussies misschien iets minder vaak, dan dit onderwerp naar de achtergrond verdwijnt. Ik denk dat die onderstroom in het debat, die verruwing, dat we daar nog wel een tijdje aan vastzitten. En ik zie momenteel in Den Haag ook nog niet genoeg van wat ik net zei, van het moreel leiderschap wat ook geaccepteerd en gedragen wordt. Misschien moet het ook wel helemaal niet uit Den Haag komen.
die vertrouwenwekkend genoeg is om ook een ander geluid wat harder door te laten klinken. Dus ik denk dat we hier nog wel een tijdje aan vastzitten. Helaas. Helaas. Heren, tiegetank. En wordt vervolgd. En Jellylien, wat Nepal troffen door een zware aardbeving. En stichting SMPN van het Jereveen helpt in Nepal mooi om de bouw van squallen in de haardstad Kathmandu. En ook nog in het min toegankelijke district Gorka. Verslagjouwer Gerrit de Boer reizige naar Nepal om te zien hoe het er nou vast zit. Zocht naar oorlevering 3 van zijn belevenissen daar. Taak wordt dit alweer aan hier 90 de allereerste student die sponsoren was door stichting SMPN. Ik zie 2 broers hij in het programma Mayron. En ze had 4 skopt. Taak wordt wennet in het werk met zijn hele familie in een van de naaie boetewieken van Kathmandu. Een prachtig huis midden tussen de riesvelden. En ze binnen er maar wat wies op. It's our dream home, so we are all happy to have this house and we living together. Also my parents are very happy to be here. Thakur is afgestudeerd als econoom en verzint het al 15 jaar zijn yield met trekkings in Nepal. Zo'n een paar jaar had hij zijn eigen trekking- en reisbureau midden in Kathmandu. Dat gaat goed, maar door de aardbeving had hij flinke klappen op. After earthquake, almost 2 months, we have very low, almost 0 tourists in our company. And later on, slowly the tourists are starting to come Nepal. Hopefully, in near future, there will be more tourists start to come Nepal. Taco's leven van zijn werk is net te vergelijken met de vrouw dat er opgegroeid is in een arm gezin heeg in de bergen vlakbij het dorpje Durali. So Taco, this is your house? Yeah, this is our house. In 25th of April, we had a very big earthquake. It has damaged the house. So. And you grew up here? Yeah, we work when we are 5, 6 years. From 5, 6 years, we helped to our parents in the field and to farming and to animals. We have buffalo, goats. Yeah. Net sinds de alle drukte in zijn nieuwe leven werkt Taco nog altijd als vrijwilliger voor stichting SMPN. Want hij beseft hem heel goed dat hij en zijn broers daar een soort om te danken hebben. The education gives me for such a good business and ideas and to talk. We deal with the tourists and the education is most important in human beings. Ja, en mooi deal fjouwer. Het laatste deal van de verslagjouwer Gerrit de Boer in Nepal. Minke en Gerwin van Dam willen het allereerste moeder- en kindhuis van Friesland realiseren. En daar hebben ze €100.000 voor nodig. En om dat geld bij elkaar te krijgen, hebben ze een ludieke actie betocht. Die zelfs het Nijs in Amerika hellen het. Nou, daar ben ik heel benieuwd wat dat wist het. Maar eerst eventjes voor de mensen die het net weten. Wat is een moeder- en kindhuis? In een moeder- en kindhuis willen wij moeders met een verstandelijke beperking of psychiatrische problematiek opvangen, samen met hun kinderen. Om samen met hun, of eigenlijk wij willen gaan beoordelen na ongeveer een jaar van kunnen deze kinderen bij hun moeder blijven? Kunnen ze samen verder? Of is het voor het kind toch beter om in een pleeggezin bijvoorbeeld op te groeien? Okay. En dan gaat het dus over de moeders waar de hulpverlening of verloskundigen van zeggen, hier komt een kind aan. Dat vinden we wel spannend. We weten niet of deze moeder voldoende capaciteiten heeft, voldoende netwerk heeft om dit veilig te laten gebeuren. En op dit moment is er dus in Friesland niet een plek voorhanden waar je moeder en kind samen kunt plaatsen. Nee, want je bent dan het allereerste moeder- en kind. In Friesland wel, ja. Oké, want in landelijk zoen ben er wel meerdere? Ja, het zijn sowieso nog 2. Oké. Ja.
En die man, je mag zelf ook ben. Ja, klopt. En je mag ook al drie pleegben, of 2 pleegben. Ja, 1 die woont bij ons en nog 3 die komen in de weekenden. En je hebt toch van, daar kan nog wel wat bij. Ja, wij dachten, wij willen eigenlijk nog meer betekenen voor kinderen en hun ouders. Want pleegzorg gaat niet alleen over opvangen van kinderen, maar ook de rol van ouders blijft levenslang van belang bij kinderen. Maar toen liepen we er tegenaan van, nou, ons huis is eigenlijk wel vol. Als we nog meer kinderen willen opvangen, dan moet toch een van ons minder werken. Maar als je een groter huis nodig hebt, dan moet je meer geld verdienen. Dus toen dachten we, nou gaan we op zoek naar een manier hoe we toch ouders en hun kinderen kunnen helpen. Toen zijn wat wil je hem dan precies? Hoeveel ouders, hoeveel mem, mijn band wil je hem dan nog helpen? 6. 6? Ja, 6 moeders met kinderen. Die kunnen wij zelf, de zorg aan verlenen. Wij komen ook met ons gezin in hetzelfde pand te wonen als de moeders en de kinderen. En wij denken dat als wij meer moeders gaan opvangen, dan moeten we aan personeel denken. En wij willen heel graag de gezinssfeer creëren in ons moeder- en kinderhuis. Ja, en waar moet dat dan al hier komen? Er staat een prachtig pand in Gautum. En daar hebben wij een investeerder voor gevonden. Die wil dat voor ons aankopen, zodat wij kunnen huren. Alleen moet het pand nog wel geschikt gemaakt worden voor de doelgroep. En daar is die €100.000 voor nodig. En daar zijn we nu drukdoende mee. En dan komen we dus bij die ludieke actie. Dan komen we bij die actie. Nou, ja. vertel even. Wat is in het kwart die ludieke actie? Nou, de actie heet Van Fopspeen tot moeder- en kindhuis. En het idee komt eigenlijk van Kyle McDonald's, een Canadees. Die is begonnen met een kleine rode paperclip. Die ging die ruilen voor iets waardevollers. En nog een keer en nog een keer en nog een keer. En die eindigde met een huis. Kijk. En wij dachten, wij gaan dat ook doen. Wij hebben 3 teams. En die zijn allemaal begonnen met een fopspeen. En die zijn dingen gaan ruilen voor meer waardevolle dingen. En uiteindelijk, wat ze in december hebben geruild, dat gaan we veilen op Facebook. En de opbrengst komt ten goede van ons moeder- en kindhuis. Ja, maar nou is er al Ien, dat is volgens mij de zus van die man. Klopt. Die werkt in Amerika. Ja. En die had dus ook wat ruilen, want die ben dus begonnen met een tiek, is het op zijn Fries, hè? Een fopspeen. Dat vroeg ik me al af wat het in het Fries was. Een stiek. Ja. En, maar Y, een stiek, het originele woord, ja. Maar goed, die had ze daar dus ruilen in Amerika. Klopt. En had ze dus het Amerikaanse nijs, had ze hellen daar. Kunnen we even een sjen? Ja, goed. But what is the best thing you ever got from a trade? News 13's AJ Janavel is here now. And AJ, you found one woman who already traded a pacifier for a week's vacation at a beach house. And she plans to keep on going, right? Doreen Morin tells me she's trying to get as much as she can with that first trade. And whatever she ends up with at the end, she's going to donate. Morin started with a pacifier worth less than $5 and was able to trade that for a breakfast gift basket worth about $20. Then she traded that gift basket for a $400 Roomba vacuum. And I was so excited. I've always wanted a Roomba, and I was like, oh my gosh, what can I trade for this Roomba? Williams' family owns a condo at Myrtle Beach Resorts. They're offering it for 1 week, anytime during the year as a trade to help the cause. Nou, dat is al behoorlijk slagen dus. Ja. Maar ja, grote vraag, hoeveel yield is er nou al binnen? Nou, we hebben al 35.000 aan giften binnen nu. Dus dat gaat hartstikke mooi. Ja, maar die fopspeen, want zij had dus al dit. En je bent hier ook onderslagen hier, volgens mij. Ja, klopt. Er zijn ook 2 teams hier in Nederland. 1 in Utrecht en 1 in Leeuwarden. Ja, en wat heeft hij in Leeuwarden? Wat heeft hij nou al? Die hebben een laptop. Zo? Ja, een fopspeen voor een laptop. Ja, en Utrecht die is iets later ingestoken, maar die heeft nu een fles wijn. Die kun je nuttigen tijdens een rondvaart in de grachten van Utrecht. Ook hartstikke leuk natuurlijk. En ik neem aan dat ik jullie op social media kan volgen. Jazeker. Dat is natuurlijk een hartstikke tof verhaal om te volgen. Maar, Ja. maar hoe kan dat? Ja, via Facebook kan het moeder- en kindhuis Kien. En we hebben ook een website www.driestroomhuiskien.nl. En wanneer moet dan uiteindelijk, wanneer hij hem al het yield bij elkaar tingst? December hopen we. December? Ja, dus we hebben tempo erin. Tempo erin. Nou, Ja. prachtig. Een heel soort succes. Dankjewel. En een prachtig initiatief. Tiege, dank voor die verhaal. Heren, nogmaals, dank voor je visie. Ons Safir, van nou nog een hele gezellige dag. Morning Bient, columniste Japke D. Bauma van de NRC. Oer rariteiten op de werkvlier. Oké, gezellig. Hey. Brood? Brood?